Provincie en gemeente moeten miljoenen krijgen na het afsplitsen van de aandelen van Evides. Dat is een welkome bijdrage, laten we wel zeggen, want op dit moment hebben we niks. En verder vandaag. Slachtofferszoek na ongeluk. En Imke van 16 imponeert hockeywereld. Goedenavond. De afsplitsing van de aandelen Evides moet veel geld in het laadje brengen van de armlastige Zeeuwse gemeente en de provincie. De Evides-aandelen worden weggehaald bij PESEM en in een nieuwe overheids-BV gestopt. Opbrengst jaarlijks 15 miljoen. Maar werkt het ook zo? Morgen beslissen provinciale staten of het doorgaat. Het gaat om deze twee bedrijven, waterbedrijf Evides en energiebedrijf PESEM. De helft van de aandelen Evides is van PESEM. De andere helft is in handen van een aantal Zuid-Hollandse gemeenten. Evides moet worden losgemaakt van PESEM en de aandelen moeten terechtkomen in een nieuwe overheids-BV. De provincie en de 13 Zeeuwse gemeenten kunnen dan dividend opstrijken. En dat geld is hard nodig. Wij zijn gewoon de meest arme provincie van heel Nederland. Wij kleuren het meest rood op de financiële landkaart. Nou, dat wil je niet. En dat is ook een reden geweest in het compensatiepakket wat uitonderhandeld is met ministeries om ook wat te doen in de financiële positie van de provincie, maar ook van de Zeeuwse gemeenten. Uiteindelijk moet de overdracht van de Evides-aandelen jaarlijks 15 miljoen euro opbrengen. Maar het is wel de vraag in hoeverre een gemeente als Capelle daarvan zal profiteren. Vanaf 2026 is de bedoeling dat dat 15 miljoen op moet gaan leveren. En het aandeel van Capelle is dan ruim 100.000 euro, 112,5 om precies te zijn. En dat is een welkome bijdrage, laten we wel zeggen, want op dit moment hebben we niks. Maar Evides wordt niet de nieuwe Delta. Nee, Evides wordt zeker niet de nieuwe Delta. Ter vergelijking, 10 jaar geleden, toen Delta nog in de oude vorm bestond, ontvingen de aandeelhouders jaarlijks 50 miljoen euro. De gemeente Capelle kreeg toen zo'n 5 à 6 ton. Van Evides is dus maar een vijfde te verwachten. Politiek verslaggever Marcel de Kranen is nu hier. Ja, dit alles is onderdeel van het compensatiepakket voor de afgeblazen marinierskazerne. Maar hoe dan? Nou ja, het Rijk wil ook dat de financiële positie van de Zeeuwse overheden verbeteren. En ze zeggen, nou, we dragen eenmalig 10 miljoen euro bij om die afsplitsing van die aandelen Evides mogelijk te maken. Bovendien moet uit dat dividend, uit dat geld dat dan loskomt uit Evides, moeten ook weer projecten worden betaald die deel uitmaken van dat compensatiepakket. Het Delta Kenniscentrum bijvoorbeeld. Dus zo hangt alles een beetje met alles samen. Maar waarom zou je die aandelen Evides eigenlijk loskoppelen? Want zo te horen brengt het niet heel veel op. Nou, Capelle is nog een beetje afwachtend en voorzichtig. Zij zijn natuurlijk een gemeente en zijn ze een van de aandelers. En krijgen ze eigenlijk niet zoveel. Maar bij de provincie zijn ze wel vrij optimistisch over dit hele plan. Bij GroenLinks bijvoorbeeld. Ja, het is de bedoeling dat het uiteindelijk genoeg oplevert om dan per jaar met de aandelen vanuit het dividend, dat is dividend Evides, maar ook dividend PESEM, gezamenlijk genoeg te kunnen incasseren om als provincie ook een aantal andere dingen te kunnen realiseren. Ja, morgen de laatste statenvergadering voordat het reces is. Dan staat dit dus op de agenda. Wat verwacht jij ervan? Wat wordt de beslissing? Nou, vorige week was er een commissievergadering en dan zie je al een beetje hoe de hazen lopen. Ik denk dat er nog wel wat aanpassingen gemaakt zullen worden. Maar ja, ze krijgen hier uiteindelijk geld van. Dus ik durf er wel een beetje op te zetten dat dit doorgaat. Dankjewel, Marcel. Problemen met de Zeelandbrug vanmiddag. Daardoor ontstonden lange files met behalve Zeeuwen ook veel toeristen erin. Rond het middaguur kon de brug niet meer dicht door een technische storing. Niemand kon dus over de brug heen. Iedereen moest omrijden. En dat heeft tot 2:30 geduurd. In Renesse is vandaag de 8e teststraat van Zeeland geopend. En volgens de GGD was dat nodig. Nou, in Renesse is natuurlijk een heel toeristisch gebied van Zeeland. En we zien dan ook dat het aantal mensen dat hier verblijft gigantisch toeneemt. En de populatie mensen die hier komt zijn voornamelijk jongeren. En momenteel zit het coronavirus echt, verspreidt zich best snel onder de jongeren. De GGD benadrukt dat de testlocatie niet alleen voor jongeren en toeristen toegankelijk is, maar voor iedereen die een afspraak maakt. Voor nu is hij tijdelijk, maar mocht het nodig zijn, dan kan de teststraat ook na het toeristenseizoen open blijven.
De politie is op zoek naar de inzittende van deze auto. Die sloeg vannacht rond 2 over de kop op de Koudekerkseweg in Vlissingen en raakte een bord en een verkeerslicht. En die kwam uiteindelijk ondersteboven tegen een flat tot stilstand. Een getuige vertelde de politie dat 2 of 3 inzittenden uit de auto kropen en er vandoor gingen. Er bleken 2 flessen met lachgas in de auto te liggen. Een bijzondere actie in Nieuw- en Sint-Joosland. Het hele dorp heeft de portemonnee getrokken voor een duofiets. €12.258,97. Dat hebben jullie met z'n allen opgebracht. Nou, hoe super is dit? Leerlingen van basisschool De Lonneboot hebben met een sponsorloop een groot deel van het bedrag bij elkaar gelopen. Romy legt even uit wat een duofiets is. Een duofiets, dat is een fiets voor de oudjes. Alleen, zeg maar, dan zit er nog iemand naast, omdat het anders veel te zwaar wordt. De speciale fiets is voor de bewoners van zorginstelling Binnenhaven. Daar wonen mensen met dementie. Willem en Nel van Bellen zijn er blij mee. Ja, ik ga ermee fietsen. Dat is voor het eerst dat ik op zo'n fiets zit. En nu deze duurfiets aangeschaft is, gaan we daar zeker vaak gebruik van maken. Mits die beschikbaar is, want ik ga aannemen dat er nog heel veel mensen gebruik van zullen maken. En dat is ook de bedoeling natuurlijk. Dierennieuws dan. Gisteren hadden we een labrador die vastzat tussen de paalhoofden. Vandaag een kerkuil in een nachtkastje. Boswachter Marijke Lieman uit Koudekerke werd vannacht wakker toen de uil plotseling haar slaapkamer binnenvloog. Het dier ging in het nachtkastje van haar man zitten. Ze wist hem met een handdoek te pakken en buiten te zetten. En volgens haar was hij kerngezond. Ja, een grappig detail is nog dat Marijke dit alles in het donker heeft gedaan omdat ze haar man niet wakker wilde maken. En die heeft dus ook kennelijk door de consternatie heen geslapen. En dan heb ik nog een paar dieren voor u. Hele kleintjes. Baby-egeltjes. Opvang De Mikke in Middelburg heeft een oproepje gedaan om washandjes in te leveren. Dat zijn namelijk slaapzakjes voor de baby-egels die hun moeder kwijt zijn. Zoals deze 2. Normaal kruipen ze tegen hun moeder aan en nu vinden ze wat warmte in hun slaapzakje. Hockeyster Imke Verstraeten uit Hulst is nog maar 16 jaar oud, maar heeft nu al een paar indrukwekkende zaken op haar hockey-cv staan. En daar komt naar verwachting nog heel wat bij de komende jaren. Ik ben natuurlijk 5 was begonnen bij Rapide. Daar heb ik gehockeyd tot mijn 12e. Toen ben ik naar Pelikaan gegaan in Roosendaal. Daar heb ik een jaartje gespeeld. En daarna ben ik naar Dragon gegaan in Braschaat. En daar hockey ik sinds mijn 13e tot nu. In Dames 1 nu, dus dat is superleuk. En ja, ik heb het heel erg naar mijn zin en het is gewoon een goede keuze geweest om naar daar te gaan. Ja, waarom? In welk opzicht? Nou, het is gewoon een goede club, goede coaches, goede spelers om me heen waar ik gewoon veel van kan leren. Imke Verstraeten uit Hulst timmert aan de weg. Ze was recent nog aanvoerder van het Nederlands jeugdteam. En ze is met haar 16 jaar ook de jongste speler op het hoogste niveau in België. Ik denk toch best wel bijzonder, want iemand uit Zeeland komt denk ik niet zomaar in het Nederlands elftal, of ja, jeugdelftal zeg maar. Dus ik vind het wel heel bijzonder en ook dat ik dan de jongste ben in de competitie is wel gewoon heel leuk om mee te maken en best wel bijzonder denk ik. Het wordt best wel vaak gezegd, ik word soms ook de puppy van het team genoemd en zo. Want ik ben natuurlijk wel echt de jongste met ook een beetje afstand van 2 jaar geloof ik. Dus ik ben wel echt duidelijk de jongste. Een Zeeuwse hockeymeid uit Hulst in oranje. Het is opvallend voor een provincie zonder tophockey. Nou ja, je hebt genoeg clubs in Zeeland, maar gewoon niet allemaal op het hoogste niveau. En ik heb dan geluk dat ik bij een andere club in Brabant op hoger niveau kon spelen, waardoor ik dan ook in het Nederlands jeugdelftal ben beland, zeg maar. Maar had je wel zoiets van, als ik hogerop wil, moet ik wel weg uit Zeeland? Ja, dat eigenlijk wel. Want hier kon je gewoon niet echt de stappen maken die ik nu heb gemaakt. Want ik heb nu gewoon zulke goede spelers rond me heen, dat ik daar gewoon zoveel van kan leren en daar gewoon echt veel beter van word. Dus dat heb je ook wel echt nodig om een betere speler te worden. Blijft over wat Verstraeten wil bereiken in haar hockeyloopbaan. Zo hoog mogelijk spelen en het grote oranje bereiken. Ik wil er ook zeker voor gaan, daar ga ik er echt alles aan doen om het hopelijk waar te maken. Wat is de ultieme droom? Olympische Spelen. Dat zou ik heel mooi vinden. Ja, waarom? Ja, dat is gewoon zo'n groot toernooi en je hoort zo belangrijke spelers die daar ook allemaal staan. En als je dat hebt gedaan, dan denk ik wel echt dat je gewoon echt iets hebt bereikt. Je bent nu 16, wanneer kunnen we je op de Spelen zien? Nou, het is over 3 jaar natuurlijk weer. Dus misschien dat is nog te vroeg, hè? Ja, de keer daarna. Hoop ik. Zou leuk zijn. Staat genoteerd. Is goed. De dag begon met wat wolken, maar die losten snel op en zo werd het weer een zonnige dag met iets meer wind dan gisteren. Het werd 22 à 23 graden.
Morgen is ook nog zonnig, maar later op de dag komt er uit het zuiden meer bewolking. Het blijft als het goed is nog wel droog, maar dat is in het weekend niet het geval. En dit was Zeeland Nu van vandaag. Ik wens u een hele fijne avond.